Goedenavond Limburg, goedenavond kijkers toes. Je zit er weer bij, het Knoevelement 2026. En wie gezellig is het hier? Ja, zeker. Neven mij, Stijt Huub en ik ben Lars. En weer zijn vanavond 8 presentatoren. En we gaan een geweldige, joeksige avond ervan maken. Hier op het gouvernement, maar bovenal het Knoevelement 2026. En onze voorganger, Thijs Arts, die zei dat altijd zo schoon. Vanavond, dan is de avond dat we de winnaars van al die vastelavondswedstrijden lekker gaan knoevelen. Die krijgen de prijzen, de oorkondes, die ze hartstikke verdienen. Absoluut, absoluut. Maar we kunnen natuurlijk niet zomaar beginnen. We beginnen altijd zoals de traditie eigenlijk een beetje voorschreef. Met de ambassadeurs van de vastenavond. En als je goed luistert, ik hoor ze in de verte al aankomen. Gans uit Heerlen. Geef ze een groot applaus. Kump os Blauwschuut. De hoekvuurers en vuurers kan Blauwschuut. Alaaf, alaaf, berg op en berg af. Alaaf, alaaf, geen golf die dost eraf. Vier varen, 5 dag u versteen en leen. U voor de beul en ook wat nuits heen. Om u te zagen dat het gans gewis ook vlot weer vastelovend is. Voor een dosplicht met erg veel plezier. Hoe gauw als putje weer. De wingbuil brengt ik zie salut. Allah voor de Blauwschuut. Ja, goedenavond Blauwschuut. En ik ga heel snel en heel graag het woord geven aan de moeilijkmaker van de Blauwschuut, Mark Bajou, aan het woord. Super, dankjewel. Zou ik hem even mogen gebruiken? Geet dat? Gouverneur, deputés, statenleden, hooglustigheden, SLV-bestuur en natuurlijk alle verenigingen en artiesten hier aanwezig. Chic om mij allemaal bij te zien. Verstaan u het niet vandaag alleen als gilde Blauwschuut, maar als vertegenwoordigers vergeet dat eeuwen ouder is dan dit gebouw. Hardnekkiger dan beleid en taaier dan welke regeling dan ook, namelijk de vastelovend. In Den Haag praten ze hier over erfgoed, over musea, over vitrines, over collecties, hingen glaas. En leef lu, begrijp ons net verkeerd. Dat is belangrijk. Maar in Limburg hebben we het bijzonders. We hoeven onze cultuur niet op te bergen, niet te conserveren en niet te redden uit het verleden. Onze cultuur, die leeft. Ze bouwt, ze zingt, ze loopt met, ze lacht. Ze staat in schuurtjes en loodsen en in garages. Ze zit in veren, in mutsen, wagens. Hang vol met lijm, papier-maché en verf. Maar leef lu. Door zit het nog. Gouverneur, vorig jaar wilt hier de vastelovend aflassen. Vanwege de Einstein-telescoop. Een onnozel idee, daar zijn we het allemaal over uit en daar ga ik ook helemaal niet meer verder op in. We zijn hier begonnen aan onze 74ste tocht. Maar leef lu, het heeft net veel gescheeld of we worden helemaal niet uitgevaren. Dan waren we net weer gekomen dan op Pancraatsplein in ons leefstad Heerlen. Als officiële ambassadeurs van de Limburgse vastelovend
wil ik vanavond middag allemaal kijken naar datgene wat recht voor ons naast staat. Onze eigen cultuur staat onder druk, onder regeldruk. Dankzij het hele werk van niet alleen ons gilden, maar van al die burgemeesters, gemeentesecretarissen, onze provinciesecretaris, gedeputeerden en onze gouverneur, steunt hier vandaag. Dank voor het gevecht tegen de regeldruk. Dank dat vierde vastelovend ook dit jaar weer hier en de gans Limburg en de Euregio mogen aankondigen. Want wat vier merken, en niet vier alleen, maar alle vastelovensverenigingen, wagenbouwers, schutterijen, dorpsinitiatieven, is dat het enthousiasme steeds vaker botst op formulieren, verzekeringen en voorwaarden die bedoeld zijn voor het gans angst en niet voor die lui die na hun werk nog tot laat in een koude loods stond te bouwen aan optochtwagens. Niet voor die lui die alle vrije tijd vrijwillig stoppen in vastelovens of schuttenfeesten. Ze hebben maar één doel: verbinding en behoud van onze cultuur. Het kan niet de bedoeling zijn dat die tradities verdwijnen. Niet door gebrek aan animo, maar door gebrek aan dekking. Dank dat je hier de oog voor hebt. En dank dat voor het gesprek blijven volgen, blijven voeren tussen de regels en de realiteit. En misschien, gouverneur, ik heb een idee. Kunnen we het zo bekijken? We hebben in Limburg geen geldslurpend Rijksmuseum. Geen 250 miljoen euro die gaat jaarlijks naar de Randstad. Laten we een lans breken om niet alleen cultuur uit het verleden te bewaren, niet alleen te investeren in materieel erfgoed, maar ook in cultuur die nog springlevend is. Ons immaterieel erfgoed. Ik wil van de vastelovend geen museum maken hoe we nou kijken, maar een rijkscollectief hoe we in staan. Een instituut dat niet bewaart wat wordt, maar investeert in wat is. Want, gouverneur, wat hier leeft, hoeft straks niet gered te worden. Gouverneur, verzogen elkaar eerder dit seizoen tijdens onze sponsortocht. En toen hebben we zien kijken. Onze kapitein, die bloos op zijn horen. Een oud, eenvoudig signaal leeft lui. Maar iedereen van ons weet meteen wat dat betekent. 15 minuten voor vertrek, 1 keer signaal. Glas leeg drinken, nog even naar de wc. 10 minuten voor vertrek, 2 keer signaal, klaarstoor. 5 minuten voor vertrek, 3 keer signaal. Gang naar de shoot. De gouverneur, der keek. Laten we zeggen aandachtig. Misschien hoort het er klank, misschien de blik van de kapitein. Ik denk de combinatie. En misschien ook wel lichte jaloezie. Het besef dat 4 allemaal meteen waloesteren. Daarom, gouverneur, wanneer ik vragen mag, we hebben een cadeau voor u. Uw eigen kapiteinshoorn. Niet om te vertrekken, maar om, wanneer het nodig is, orde, richting en focus aan te brengen in het Limburgse bestuur en cultuur. Kom eens naar boven, gouverneur. En als suggestie. En dan moet je hier luisteren, want het geeft u verrucht in het midden van de deus. Eén signaal. Collega's, rondaf. Discussie is gevoerd. Argumenten zijn uitgewisseld. 2 signalen. Het velde. Voet van het papier naar de verenigingen, naar de dorpen. 3 keer signaal. Allemaal aan boord. Geen zijlijn meer. Geen uitstel. En samen koers houden. Kapitein. Doog onze gouverneur ons vuur wie het huurt. En gouverneur, let op dat blik.
Uitgang van onze kapitein, voor uw eigen kapiteinshoorn. En bent je dan toch hier stut, zwiegen als kind, we hebben ook nog altijd een eigen cadeau. We hebben net gehoord, de vaste lovensleeflui, die maksten samen. Kapitein Lodders cadeau, een scene. Er zijn meerdere stukken nodig om een puzzel te leggen. Je hebt alle krachten nodig om een geheel te maken. Alleen dat kunt ze samen koers houden. Het stuurwiel op dit cadeau steekt voor al die vastelovensverenigingen, die groepen, die wagenbouwers, die optochten. Zij zijn de spaken die de boel draaiend houden. Zij geven sturing aan onze cultuur en richting aan onze tradities. Dit kunstwerkje is wederom gemaakt door ons vriend van Stichting Gehandicaptenzorg Limburg, SGL. Lui, die weten dat elk stukje telt. Kapitein. En je weet, we komen uit de voormalige mijnstreek. We hebben ook een cadeautje metgekregen van onze eigen burgemeester. En je huurt hem al het coole pietje voor in het kantoor. Vastelovend, burgemeester, presidente, capitano. Olé! Bolognese, serpentino e confettio. Io, io. Vastelovend. Vastelovend allemaal. Vastelovend. Vastelovend allemaal. Oh, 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 yo. Met de shoot 4 dagen laveren door de regio. Olé! Alemania, Limbo en Noord-Belgio. Yo, yo. Vastelovend. Vastelovend allemaal. Vastelovend. Vastelovend allemaal, oh, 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 yo, yo. Festivalo, proclamatie, la princesso en al prinzo. Olé! La parada, carnavallo, met alle gekkio. Yo, yo. Vastelovend. Vastelovend allemaal. Vastelovend. Vastelovend allemaal. Oh, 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 yo, yo. Zo, genoeg gebreuzeld, genoeg gezongen. De plicht reupt, de Euregio wacht, de vastelovende stoor. Ik sleed af met ons lijfsbrug het ad naar Argoniam. Herab! Ik dank u. Vastelovend samen. Ja, de merks zit de sfeer er gelijk goed in als de ambassadeurs van de Limburgse Vastelovend het feestje echt openen. Ik hoor je net tegen Lars zeggen, ik vroeg de gouverneur, mijn zinde is mij naar achter gelopen. Dat was eigenlijk niet de bedoeling. Tenzij de brug allemaal een glaas limonade houden, dat is zo. Maar ik kijk even, regie, kunnen we misschien op het scherm even zien waarom de gouverneur naar achter is gelopen. Kun je voor de backstage camera even instarten? Geet het? Peppy, waar was je nou? Emiel, ik ben aan het optreden. Ik kan niet zomaar van een bühne wegrennen. Ja, maar jij bent mijn special guest en dat mag niemand weten. Ja. Hoe krijg je nou in vredesnaam ongezien binnen? Geen idee. Ja, wacht. Doos? Ja, ik denk echt, dat kan niet anders. Dus, ja.
Ja, ik kom eraan. Emil? Emil? Oh! Emil, laat me goed. Kom eraan. Wacht even, nog even iets pakken. Ik moet... Hè? Beppie? Beppie? Emil? Emil? Beppie? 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 Oh! Oh, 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 oh. Emil? Wat was dat? Oh! Beppie? Nee. Help! Beppie? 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 Hoe? Daar gaat er, hè? Wow, wat is het weer mee? We have arrived in Greenland and ready for Oh, drop-off. help, Emil. Wat is dit? De guide. Emil Rumor, what the fuck is this? Oh, Beppie, gelukkig. Waar was je? Ja, en als je achter in de zaal kijkt, hopen voor dat ze uit de... Ja, ze zijn uit het water gekomen. Een groot applaus. En terwijl onze eregast, welkom Beppie Kraf, neem lekker plaatsneemt, geven we heel graag het woord aan onze gouverneur Emiel Roemer. Vastenavond Limburg. Goedenavond allemaal. En wat goed om u allemaal hier te zien. Van harte welkom hier in het gouvernement bij het Knoevelement 2026. En een heel bijzonder welkom aan alle dorstlustige hoogheden en al hun verenigingen, vertegenwoordigers van de Vastenavondbond van BCL en SLV, de organisatoren, de vrijwilligers, de bemanning van de Blauwe Schuut en een geweldige toespraak, helemaal uit het hart, is helemaal geweldig. Alle artiesten, de bestuurders, statenleden, collegeleden, Theo Bovens en Lizzie, welkom. Welkom allemaal, maar bovenal, wie groot en beliebig, met mijn eregast van vanavond. En mag ik een daverend applaus voor de kleine, grande dame van de Vastenavond, Beppie Kraft. Beppie, wat ben ik blij dat je dat toch wist. Jongen van een reis. Een goede gezondheid, geen natte voet, geen jetlag. Ach, gelukkig maar. Maar lief Beppie, 2026 wordt een heel bijzonder jaar voor dich. Beppie 8.0. 8.0. Ik ga je tot die... Ik ga je toch niet gegeven. Hooguit 6, 7. Ja, een beetje opletten, hè. Nog een keer. 1, 2. Nee. Oh, die waren wel aan het drinken. Dat moeten we achteraf doen. Nou ja. Jongen. Maar Beppie,
eigenlijk heb ik nog wel een bijzondere gast vanavond. En die zit eigenlijk daar net achter. Prins Michael II van de beker tot de toten. Tot de pottentoten. Pottentoten, ik moet altijd maar wennen. Ga eens zeggen staan, Michael, ga eens zeggen staan. Dat is hem nou, ja. Maar heel eerlijk, hè, ik moest wel met mijn wenkbrauwen fronsen. Met vastenavond dan draagt een burgemeester de macht over aan het volk. En in Beek komen ze dan uit bij een gedeputeerde. Dat weet ik ook niet. Alhoewel, ergens snap ik het toch wel. Want waar hij hier in het gouvernement allemaal uitspookt, ja, dat weet nimmers. Maar we moeten er wel heel dik op lachen. Ja. Maar blijkbaar heb ik geen tijd over. En ik kom het goed uit, wat ik niet. Ja, met oude steek. Steek je los, ja. Nee, maar even serieus, mensen. Straks heeft Michael dus de macht over het volk, over Beek. Beek. De poort naar het noorden, de toeshaven van de luchthaven en met de Mikado als kloppend hert. Dat is toch levensgevaarlijk? Kom op nou. Prins Michael wordt daar straks een beetje Trumpiaans. Zo had hij vorige week in het college al over zijn nieuwe plannen. Make Beek great again. And I'll be Beek. Allemaal grootheidswaanzin, jongen. Allemaal grootheidswaanzin. Ja, er wordt gefluisterd dat hij van plan is om de prins van Groot-Maastricht, Lloyd ten eerste, Lloyd, waar zit hij? Kijk maar uit, jong. Kijk maar uit. Want hij is van plan zich van op bed te lichten en 's nachts naar Beek te brengen. Met hulp van de marechaussee. Ook uit Beek. Ja, maar daar stopt het niet, hè. Daar stopt het niet. MAA. Dat heet inmiddels Michael Aken Airport. En de Mikado, op de Mikado prikt inmiddels ook al een nieuwe zijn naam. De Teunstouwer. En volgende week dan kreeg hij van de voorzitter van de Beekse voetbalclub een speciale vredesprijs uitgereikt. Ja, lach maar. Maar we hadden het kunnen weten. We hadden het kunnen zien aankomen. Want het is niet vreemd dat onze aartsengel Michael, dat hij de macht heeft gegrepen bij de pottentoten. Want de letterlijke betekenis van pottentoten is immers een machtige persoon die heerst met absoluut en onderdrukkend gezag. Herkenbaar, hè? Ja. Dus ik mag me wel zorgen, maar goed. Genoeg over jou, Michael, want er komt ook nog een receptie aan. Beste mensen, we eren vanavond alle winnaars van de vastenavondseizoen. En daarvoor, want daarachter daar zitten ze, een groot applaus voor alle winnaars van dit jaar van Vastenavond 2024. Jij krijgt straks allemaal een prachtige medaille. En ik wil u daarbij expliciet metgeven dat deze medailles persoonsgebonden zijn en niet overdraagbaar. Dus persoonsgebonden en niet overdraagbaar. Dus mocht er ergens straks een licht beschonken raar manneke met een bikse tongval en een witte maillot aan zeggen, maar ik heb die medaille meer verdiend, trap er niet in, hè. Trap er niet in. Hij houdt zich dat priesje maar bij de voetbalclub. Lief vastenavond, vriend. Wat voelt het toch goed om allemaal Limburgse vastenavondvierders hier bij hen te zijn. Echte vierders, bedoel ik dan. En dus geen neppers van boven de rivieren. Ja, maar ik bedoel dat wel heel serieus, hè. Er komen steeds meer vastenavond gelukzoekers. Die weten niet wat echte vastenavond is. Die komen alleen maar profiteren. Profiteren van onze gezelligheid, van ons bier, van ons hermeniekes.
En dat is natuurlijk een schande. Dat moet stoppen met hun paard in de gang. Kijk, natuurlijk, iedereen is welkom in Limburg. Maar onze vastenavond, dat is een traditie. Dat is onze identiteit. En dat is dan alles. De schmink, de kleuren, de pekjes als liedjes, wie we lopen, waar we drinken, hoe we 's morgens weer proberen op te staan. Maar het is een ultiem gevoel van kwaliteit. En het is juist die kwaliteit die lui uit het ganse land aantrekt. En dat toeloop is dan ook levensgevaarlijke bedreiging voor het karakter van ons vastenavond. Erfgoed moet geen festival worden. Toch? Ja, want Vurgen het weet, hè. Vurgen het weet, dan jatten ze ons bier. Dan vriezen ze met onze dochters. Dan bouwen ze ons wagens na. Moet er niet aan denken. Dus, nee, wacht maar. Komt nog veel meer. Nee, we moeten dus de toestroom reguleren. Met noodwetgeving. Een streng vastenavondsbeleid. En dat kan, want ik ben beleid. En natuurlijk is iedereen welkom, maar dan wel alleen voor mensen met een warm Limburgs vastenavondhart. En zo het dan toch te druk wäre, dan activeren wij gewoon de spreidingswet. Ja, wat hard zien. En ik denk dat Marjolein Faber hier Geer in Limburg dat komt regelen. Het mooie is, ze hoeft zich niet te verkleien. Ja. Dus we sluiten de provinciegrenzen en we laten alleen de echte vastenavondvierders toe. Dus geen de boerenkielen, geen Hollandse liedjes, al helemaal geen snolle bolletjes. Ik dacht het niet, anders herkennen we ons niet meer in onze straten en voelen we ons niet meer thuis in onze dorpen. Maar dan wordt het verschrikkelijk. Dus volgende week stellen wij weer grenscontroles in bij de grens met Brabant. En we vangen de nep-carnavalvierders in de eigen regio op. Dus in Helmond en in Zandbeek. En ik waarschuw dich, hè. Ik waarschuw dich voor mensensmokkelaars. Die proberen de nepvierders alsnog de grens over te krijgen. En meestal met een blauwe shoot. Nee, vastenavond is van ons. En voor het west eet weer anders allemaal worstenbroodjes en bossenbollen. Ik moet er niet aan denken. En voor de grensbewaking, jazeker, ik heb overal aan gedacht. Voor de grensbewaking ben ik gaan kallen met VDL. En het is nog geheim, maar we hebben 300 kanonnen besteld. Confetti-kanonnen. Geen half werk. Brabantse nachten zien lang. Schijt goed. Ja, als de stroom uitvalt, dan zien ze lang. Ja. Daar zessen ze wat, hè. Daar zeggen ze het. Weet je, als de stroom nu uitvalt met vastenavond. Ja, dan zien we wel aangewezen op dat noodpakket. En misschien moeten we het daar maar eens ook even over hebben. En een goede voorbereiding is anders het halve werk. Dus toen ben ik al begonnen met een vastenavond noodpakket. Gewoon voor wat ideeën op te doen. Want we moeten eens kijken voor, in ieder geval voor 3 dagen drank in huis hebben. Hè? Ja. Dat is voor 3 kwartier. Nou ja. De radio. Eens kijken of hij het al doet. Hallo, hier spreekt uw koningin. De koningin van de vastelavond, vanuit Spanje. In deze moeilijke tijden hoort u via deze zender, Radio Vastelavond,
welke cafés in Limburg er wel open zijn. Dat zijn vandaag de Kakol in Maastricht, Dupont in Roermond en de Blauwe Trap in Venlo. Sterkte, Limburgers. Ik leef in de zon met u mee. Ja. Ja. Dus eens kijken, we hebben... Oh, nonnenvotten nu blik. Ja, maar zeker wel goedkoop, ja. Maar pas op, hè, ze hebben er ook wat uit Duitsland, hè, maar dat zijn neppers, hè, die komen er niet in. Nee, die komen er... De zaklamp. Maar dan wel eens feestverlichting. Doet hij het? Ja. Niet vergeten, hè? Niet vergeten. Eens kijken. Oh ja. Kers ook altijd handig. Rood, geel en groen. Maar groen met oversteken. Ja. Nee, nu maar weer met... Nee, wacht even. Wacht even. Ik zag net nog wat. Een cd van Beppie. Daar had ze er mee te maken, moest ze er vanaf. Hadden nog hele stapels liggen. Niet meer. Misschien als onderzetter. Ja. Sorry, Beppie, sorry. Ja, daar ben ik ook bang voor. Dames en heren, lieflui. Vanavond gaat het over het koesteren van onze vastenavond. We eren en gedenken het heren en gedenken van de helden van toen en de helden van nu. En nog een keer, geef ze nog een keer de helden van nu een groot applaus. Ik ben zo blij dat jullie hier bent. En als jullie nou toch aan het klappen bent, wat hebben we dit jaar toch weer een prachtige vastenavondposter. Toch? Gemaakt door Thijs Heijnen. We hebben trouwens al die prachtige posters van de afgelopen jaren hier standaard in huis hangen. Je zou het kunnen zeggen eigenlijk allemaal prachtige panelen. Maar toen ik vorige week over de gang liep, omdat ik even niet meer naar de beutjes wou zwaaien, toen schrok ik me kapot. Waren er ineens 2 van die prachtige vastenavondpanelen weg. Verdwenen, weggehaald. Schandalig, zomaar verwijderd. 2 prachtige panelen. Iedereen hartstikke kwaad. Ik heb natuurlijk gelijk de rector magnificus van de NAR Universiteit, Raymond Clement, gevraagd. Maar die waren ook hartstikke kwaad, die wist ook van niks. Toen heb ik onze directeur eens gebeld, hier van de provincie, Diederik Timmer. Past niet meer in onze missie. Nou, Raymond Clement belde meteen weer terug. Gouverneur, je moet 2 nieuwe panelen laten maken, maar dit kan dus echt niet. Verpopt zagwarig. Dus gelijk een hoop gedaan in het college van gedeputeerde staten. Gedeputeerde Satijn vroeg meteen, en wat kost me dat? Gedeputeerde Fase maakte zich zorgen over de stikstof die vrijkomt bij het maken van de nieuwe panelen. Gedeputeerde De Molen met alleen nieuwe panelen, als de lui er ook echt wat van kunnen leren. Gedeputeerde Kunstelaars vertelde dat het tijd werd dat Limburgers Rijkspanelen kreeg. En gedeputeerde van Kaldenberg die riep meteen, dat is de schuld van het grootkapitaal. Alleen gedeputeerde Michael Teuns had wel een goed idee. We moesten zien kop maar op die panelen zetten. Maar goed, na een ingewikkelde vergadering van ons college zijn we er toch samen uitgekomen. We hebben de opdracht gegeven om nieuwe panelen te laten maken. 2 stuks. En om het heden en het verleden te eren. Dus nee, Michael, die kop staat er niet op. Die zien we van de week al meer dan genoeg. Ja. Maar er zijn heel veel opties de revue gepasseerd in het college. Frans Pollux en Lex Uiting. Maar die hadden al genoeg aandacht gehad in Amsterdam. Tom Dumoulin en Max Verstappen. Maar die hebben de afgelopen jaren niks gewonnen en die zitten toch helemaal onder de
Reclame van boven naar beneden, dat was ook niks. Theo Bovens en Emiel Roemer. Maar ja, er waren geen listenmaker niet te vinden die dat formaat kon leveren. Nee, lieflui, beste aanwezigen. Uiteindelijk hebben we als college toch een unaniem besluit genomen om 2 echte Limburgse vastenavondhelden te eren en te vieren. En daarvoor zou ik heel erg graag Peppy Kraft, Peppy wat bussen? Oh daar, ja. Peppy, mag ik je vragen om naar boven te komen samen met Rob. Rob, je bent ook in de zaal. Willen jullie samen naar voren komen om te helpen? Wil jij die pakken? Dan help ik jou hiermee. Die kant staan. Dames en heren, misschien een tromgeroffeltje. Dit zijn de 2 nieuwe panelen die speciaal gemaakt zijn. En we gaan samen bekijken wat de beste plek is om deze 2 voor iedereen zichtbaar te krijgen. Want dit moet voor iedereen zichtbaar blijven. Dit is nou ons erfgoed. Mag ik een groot applaus voor onze kunstenaar die deze fantastische panelen gemaakt heeft. Geef voor nog een groot applaus. Beppie Kraft. Met zoon Rob Knubbe. Kunstenares Ramona Nieuwenhuizen. En natuurlijk onze eigen gouverneur Emiel Roemer met zijn buurt. En dit heel speciaal intermezzo. De schilderieën, de kunstwerken, die krijgen even een plekje neven de bühne. Zodat we zeker weten dat die straks, na deze avond, na het Knoevelement 2026, een plek krijgen, zoals Emiel Roemer zag, dat gans Limburg ze kan zien. Ons erfgoed, dat bewaren we hier al te goed. Goed, Huub. De bühne, die is bijna vrij. Een buitenmersje toch? Ik denk dat het tijd wordt voor een buitenmersje, ja. Ja, voor de allereerste kampioen. Zit je er klaar voor, Limburg? Zit je klaar voor het knoevelen van ons kampioenen? Dan zou ik zeggen, kapelmeester Butemars voor ons allereerste kampioen in het zin, Lars. Dat is Zate Hermenie, nuchter vertrok uit Grevenberg, maar beter bekend als nuchter vertrok uit Beeg. Geef ze een groot applaus.
Ja, geef ze een heel groot applaus. En Luc, ik kon nog even vragen om op de bühne plaats te nemen. Zaten Hermenie nuchter vertrok op het LKZH 25 afgelopen november. Toen stink je als engeltjes en duveltjes verkleed. Nu heb je die verenigingskleier aan, maar als iedereen goed naar de muziek heeft geluisterd, dan heb je de klanken gehoord. De muziek die voor engeltjes en duveltjes geeft. En Luc, je hebt gewonnen, je hebt het flink gevierd, maar je bent ook al bezig met de organisatie voor komende editie. En ik ga je vragen, wanneer en waar gaan we het LKZH 2026 houden? Wij gaan het LKZH 2026 houden op 20 en 21 november. In Grevenberg op het oude voetbalterrein. Daar kunnen mega tenten staan. En dan zullen we weer op de vrijdag, ook als jubileumfeestje, want we bestaan inmiddels 11 jaar, 1 keer 11. Dus op de vrijdag gaan we een mooi feestje vieren. En op de zaterdag, eigenlijk het allerbelangrijkste van het ganse weekend, gaan we weer het LKZH organiseren. En dan proberen we weer alle clubjes, alle zaterdagen, alle joekskapellen uit Limburg bij elkaar te brengen. Om er eigenlijk een mooie avond van te maken. Waar de zaterdag-cultuur in stand blijft gehouden werden. En dat is eigenlijk denk ik het allerbelangrijkste. Want dit, op welk niveau, maakt allemaal geen klote uit. Dit is vastelavond. En ik hoop dat je dat gevoeld hebt. Boom, papa. Dat is vastelavond. En zeker als een LKZH in een feeststand plaatsvindt. Dat maakt het toch het speciaals. Ik ga een gedeputeerde Fase naar voren vragen om symbolisch 1 medaille om te hangen. Straks krijg je er allemaal ene, maar nu 35 lu. Een medaille geven, dat wordt te gek. Cindy, het de medaille vast. Salut. En er hoort natuurlijk ook de oorkonde bij, die je ergens in een kroeg, in een café of dadelijk in die feeststand kunt ophangen. Dat iedereen weet dat hier de winnaars wordt van het LKZH 2024. Geef ze een groot applaus. Nuchter vertrok uit Beeg. En dan zou ik nu zeggen, een opmars, buitenmars voor ikzelf. Maak de bühne vrij, want dan kunnen we weer met het programma.
We gaan verder, beste vastenavondvierders. We gaan verder en dat zeg ik toch wat met enige trots of groot zoals een goede Limburger dat zegt. Want hier staat een buurt en ik wil eigenlijk mij terugnemen naar 1 jaar geleden. Toen we hier de grote buurtenkampioen hadden staan, Helga Cornelissen. Die Nederland een fantastische buurt heeft neergezet, maar ook een hertenkreet liet horen. Niet alleen hier aan de zaal, maar vooral aan de mensen thuis. Beste mensen, we hebben nu nog buitenkampioenschappen, maar vermissen het jeugdig talent. Dus papa, mam, ooms en tantes, klum in de pen, gang aan de slag. En eerlijk is eerlijk, het heeft gebaat, het heeft geholpen. Want dit jaar, en dat zeg ik nogmaals met heel veel trots, hebben we hier een jeugdbuitenkampioen staan. En niet zomaar een. Dit erbij was, laatst januari in Heerlen, in het cultuurhuis, de heeft gezien, misschien Pierre Knoops in het klein. Qua timing, qua humor, het was toch allemaal. Ik heb het over een fantastische chefkok, die gans uit Zwartbroek deze kant doet komt. Mogen ik een buitenmerkje en van u als zaal een groot applaus voor onze chefkok, Jamie. Allemaal. Heeft dit voor een klaar? Chef-kok. En sinds kort werk ik in de keuken van restaurant De Ageburgin. Nou zenuwig wel denken, wat moet zo'n snotnaas in de keuken van een restaurant? Nou, dat is heel simpel. Op school brak je echt er niks van. En toen een pap mijn rapport zag, kookte je van gift. Nou zijn de rapen gaar, zag je. Geen goed meer werken voor de kost. Ik weet mijn eerste schooldag nog goed. Ik zat in een kring en juf Ilse vertelt je een spannend verhaal. Chef, vetzak, houd je een vinger ernaast. Jo, maar juf, zag ik. Dit is toch de peuterschool? Nou kun je komen. Ja, een staande ovatie. Terecht voor deze chefkok. Ja, een groot talent voor de toekomst. Ik kijk even naar onze gedeputeerde van onderwijs, mevrouw De Mollen, voor het overhandigen van de medaille. Ik heb gezegd, Pierre Knoops-achtige timing, onze jeugdbuitenkampioen. En uiteraard ook een oorkonde. Kijk, even lachen voor de foto.
En dan onder een grote staande ovatie zoals ze vroeg. En in de butenmars een applaus voor zijn jeugdbutenkampioen Jamie Oetschwaalbroek. Zo. Straks dan komen we bij de grote, bij het LVK. En net daarvoor hebben ze de tieners en die kunnen meedoen aan het TVK. En begin februari hebben we in Kessel het Kinger Vastelovens Liedjesfestival. En door, bij de 24e editie, hebben we Fabian uit Brunsum met het liedje Tijdmachine. En hij pakte dit jaar het KVL 2026. Ik zou zeggen, gang staan, geef hem een applaus en een buitenmars. Fabian uit Brunsum. Ja, dankjewel, nuchter vertrok. En ik sprak Fabian toen straks, voordat deze uitzending begon. En toen kalden we een beetje, hè, wie dat was gegaan. En toen zei Fabian, dadelijk wil ik, voordat ik ga zingen, eerst de zaal nog toespreken, want ik heb nog het lu te bedanken. Fabian, ik zou zeggen, de bühne is voor dich. Kal die lu toe en gang daarna die bühne pakken met die geweldig liedje, Tijdmachine. Nou, wie heeft er allemaal zin in een feestje? Dat kan toch wel wat harder? Wie heeft er allemaal zin in een feestje? Voordat ik voor jullie allemaal mijn nieuwe winnende KVL-liedje ga zingen, wil ik eerst twee hele speciale mensen bedanken. Dat zijn Stan en Julie. Even een applausje. Zonder hun had ik nooit het mooie liedje dat ik nu had gehad. Maar dan ga ik toch maar meteen door met zingen. Dus dan is hier voor jullie allemaal mijn nieuwe winnende KVL-liedje, Tijdmachine. Hey, ik mag een tijdmachine, meer vastelovens tijdmachine. Dan rammel ik eens keihard op die knoppen, dan vlucht het niet zonder te stoppen. Hey, ik mag een tijdmachine, meer vastelovens tijdmachine. Dan vierde ik met alle lu, deze 3 dagen opnieuw. Dingen zie je ineens een helle knal. Nu is het niet dachten ziet, maar ik greep carnaval. Confetti zweerde doden, ook dat moet niet kanon. De dino's kregen geen genoeg van mijn accordeon. Wat er nog een chic geweest, een T-Rex in de Polonaise. Hey, ik mag een tijdmachine, meer vastelovens tijdmachine. Nou rande ik eens keihard op die knoppen, dat vlucht
machine. Meer vasteloven stiekmachine. Dan vierde ik met alle lui. Deze 3 dagen opnieuw. De ridders schotten lekker in, prinses gewoon net gered. Wie ik tot de beurs zeg, maar reed nog megabit. Toen heb ik door een buurt gebracht, die won met tegeldraak. De ridders schotten in de lach, ik stop met hun de draak. Dat wordt te gek, blasmuziek, een zwart gevecht op blasmuziek. Hij ik maar een tienmachine, meer vasteloven stiekmachine. Dan ramde ik eens keihard op die knoppen, dan vloog de tiet zonder te stoppen. Hij ik maar een tienmachine, meer vasteloven stiekmachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen opnieuw. Kijk en zwaaien, nu ik alle tieten belef. Morgenmiddag en avond, weinig dat het niks anders geeft. Dan 3 dagen vastelovend. Hij ik maar een tienmachine, meer vasteloven stiekmachine. Dan ramde ik eens keihard op die knoppen, dan vloog de tiet zonder te stoppen. Hij ik maar een tienmachine, meer vasteloven stiekmachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen opnieuw. Een terecht groot applaus voor Fabian uit Brunsum. En hebben we allemaal maar een tijdmachine. Ik denk dat we dat allemaal wel eens heel graag zouden zeggen, zo'n echte tijdmachine. Ik ga vragen of gedeputeerde Mark van Kaldenberg uit Groot Parkstad, Fabian uit Brunsum, de medaille en de oorkonde wil uitreiken. Zodat we weten dat Fabian de winnaar wordt van het KVL 2026. Een mooie groepsfoto. Fabian, dankjewel. We gaan dich een grote apmars, buitenmars geven. Ga lekker terug de zaal in en genieten van ook dienenavond. Fabian uit Brunsum. Ja, we hadden het er net al over. De oproep van Helga Cornelissen vorig jaar het echt zijn werk gedaan. We hadden net de jeugdbuitenkampioen, maar we hebben ook een jongere buitenkampioen. Niet zomaar een jongere buitenkampioen. Als je hier dukker zit geweest in de afgelopen jaren, kost het wel eens een heel erg bekend gezicht zijn wat zo meteen de rode loper uitkomt. Gans uit Velde. Sterker nog, hij heeft hier 2 keer eerder gestangen als kampioen. Dus zittig goed recht, want hier komt, ook in het thema koken, een leerlingkok die ook een beetje ober is. Bram, is er de klaar voor? Buitenmars, Uitvelde, onze Bram. Goedenavond, dames en heren. Welkom in mijn restaurant. Mijn eigen. Of beter gezegd, in dit restaurant ben ik leerlingkok en een beetje ober ook. Ik ben Bram Bimbam en geef voor Ger en de kiek in de keuken.
Want ik zit nu al een jaar op de kookschool. En ik moet zeggen, die praktijkstages bevallen me meer als goed. Mijn eerste stagerestaurant was in een lunchroom. Met van die deftige high-teas, met gebakjes en zo. Dus ik kom er de eerste dag heel enthousiast binnen en rook tegen de Robert van Beckhoven in het oor. Hi, tea. Kiet in me heel som aan. Toen had ik geen zoute broodjes meegebakken. Maar wat heb ik het over voor geschoot gehad? Ik ben wel met de neus in de botten gevallen. Niet te beschrijven, heerlijk, al die gebakjes en teertjes. Maar na een week of 2 zit chefke tegen mij. Volgens mij zit zich de hele tijd van alles te proeven. Dat klopt, zeg ik. Ik heb toch ook 2 maanden proeftijd? Dat ging bij hem duidelijk niet zo goed in als bij mij. Dus proeftijd nederstaan en dan naar het volgende restaurant. Of restaurant, begin dich maar eens gans opnieuw, brammetje bimbam, zag die leraar op de school van mij. Bij de basis. Dat worden ze in de frietkroon. En daar werk ik dus nou. Ik mocht de friet bakken en de mensen helpen. Zo kwam Remus en die bestelde een oude kierskoeket. Dat is fijn, zei ik. Kom ik ook nog van het schrijven gisteren af. Mijn oma wil mij ook wel eens aan het werk zijn in de frietkroon. Maar even tussen zoals gezegd, die is een beetje de weg kwijt. Dus hij liet een paard van bij ons bij de biep in even binnen. Ik had geer 2 friet met, een koket en een nassibal. Sst, roept de bibliothecaresse verwijtend. Jij zit in de biep. Oh, sorry, zei mijn oma flussen toen. Ik had geer 2 friet met, een koket en een nassibal. Onze jongere buitenkampioen Bram van der Homberg uit Velde. Uiteraard ook verdicht een medaille. Ik kijk even naar onze gouverneur. Dat weet zich misschien niet, maar ook een ware chefkok. Ik denk niet zo goed als dich, maar medailles omhangen kinderen als de beste. En nog de oorkonde. En dan voor een staande ovatie voor deze leerlingkok. En ook een beetje ober Oetvelde. Applaus voor Bram en de Butemars. Ja, de butenton, die zien we dadelijk nog een keer terug. Eerder dit jaar hebben we in Meijel het Limburg Het Talent Festival. En daar hebben we ook een concours voor mensen met een verstandelijke beperking. Want vastelavond, dat vieren we allemaal samen. En als Emis dat heeft begrepen, dan is het de boventoon Oetremun. Want die wonnen dat concours met het liedje Vastelavond vier ze samen. Ik zou zeggen een buitenmars voor de boventoon Oetremun. Ja jongens, dank u Emiel dat we hier mogen staan. En we gaan knallen. En zingen. Oh, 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 oh.
feest voor iedereen. We pakken ons nu samen, mimmers stijl Berlijn. Van morgens tot de oven, dansend door de stad. Dus komt de bie, zing met ons met. En pak dich maar eens vast. We springen en dansen en zingen. Doe maar met. Ganse stad. Dus kom erbij, zing met ons met. En pak dich maar eens vast. Weer springen en dansen en zingen. Doe maar met. Hey. Een feest voor iedereen. Dus kom erbij, zing met ons met. Dan sta ze niet alleen. We springen en dansen en zingen. Doe maar met. 1, 2, 3, 4. Ja, zullen we ze nog één keer een groot applaus geven? De jongens en meisjes van de boventoon Oetremön. En dat liedje, dat werd gemaakt, tekst en muziek, Hans Leijendekkers. En Joep en Mick, die helpen met de productie. En ik wil vragen, want je kreeg, omdat je zo goed je best hebt gedaan, nu allemaal tegelijk de medaille. Dus ik zou zeggen, het ganse college, inclusief Beppie, die gaan we even naar voren halen om de medailles uit te reiken. En natuurlijk de oorkonde, want die kreeg een mooi plekje in de boventoon. De winnaars van het VKBV 2026. En als iedereen een medaille heeft, dan zou ik zeggen, stel dich nog even gezellig samen, want er wordt natuurlijk een groepsfoto gemaakt die neven die oorkonde komt te hangen in de boventoon. Want dat hebben deze mannen wel verdiend.
1, 2, 3. Zo, en dan vraag ik of het college, inclusief Beppie, weer langzaam de bühne gaat verlaten. Ik zal u even helpen. En dan kijk ik naar de jongens en meisjes van Nuchter voor terug. Want we gaan de boventoon natuurlijk wegsturen met een opmars, buitenmars. De kampioenen van het VKVB 2026. Nog één keer Outremun, de boventoon. Ja, de volgende kampioenschap alweer te popelen. Ik kwam er alleen net achter, Lars. Ik ben bij de huisregels aan het begin vergeten te vertellen. In ons huisreglement van Knoevelement staat namelijk dat confetti en stickers uit den boze zijn. Dat heeft er simpelweg mee te maken. De gouverneur en de rest van het college helpt niet zozeer van stofzuigen. Nu is er alleen een probleem, want er zijn heel veel artiesten in de zaal en heel veel prinsen en prinsessen die doen mee aan het wat weer helemaal hip is. Niet alleen op TikTok, maar op al die social media. En het heet, wie heet het ook alweer, Lars? Ja, het is de Confetti Bucket Challenge. En ik heb zelfs het LVK-bestuur, 50 jaar LVK, die hebben er ook aan metgedaan. Andy en Roy, ik zoek Big Benny. Dus bij deze Huub, ik nomineer dich toch voor de Confetti Bucket Challenge. Ja, ik tegen ook, maar ik vernodig dich vooral uit. Alleen voor dit en morgen vroeg om 8 uur, sorry gouverneur, ben je later, moet je eerst stofzuigen. Dus ik ga later morgen. 1, 2, 3. En dan is het nu tijd voor het volgende. Ja, Romee van Haveren, die heeft een liedje wat gaat over confetti. En die heeft niet zomaar het gewonnen, nee, die heeft het TVK gewonnen. Het Tiener Vassenhovensconcours. Morgen een groot applaus voor haar en haar danseressen. En de buitenmars, toch over hier. Het speelt alsof ik vrij dan zweef.
Ja, wat een kampioenen. En als je er niet genoeg van kunt krijgen, komende vrijdag is er Remun de opening van de vastenavond voor echte tieners. Spelen ze ook weer op het Scholenfestijn door op het Statieplein, dus zit het alvast in de agenda. Ik kijk naar onze gedeputeerde van onderwijs voor de medaille uit te reiken en de oorkonde uiteraard. En de oorkonde. Ik zou zeggen, haal hem nog één keer omhoog. Kijk goed naar de fotograaf, kijk goed naar de zaal. Dames en heren, een waanzinnig groot applaus voor deze kampioen van het Tiener Vastenavondsconcours. Dansen in confetti. En dan mocht de kapelmeester weer een buitenmars spelen, wat van maken plaats voor de volgende kampioen. Ja, Huub, nu zei ze het al. Het is tijd voor de volgende kampioen. Want eerder dit jaar waren in Remun natuurlijk weer die grote buitenkampioenschappen. En ene mens, dat sting al 13 keer eerder in die finale. Hij had daar 8 podiumplekken al gepakt. En uiteindelijk werd de 14e finale zijn finale. Want hij werd nummer 1. En hij zei het zelf tegen jurylid Peter Roes dat er enorm trots is om een jaar lang de jager en daarmee Pierre Knoops toe te bestaan. De komende minuten, grote aandacht, maar eerst een groot applaus voor buitenkampioen 2026, Hart Daniels uit Herkenbos. Hallo Limburg! Voor degenen die het nog niet gehoord hebben, een tijdruk is deze jong 75 jaar geworden. Lang zal die leven. Hyper de piep! Hyper de piep! Geweldig. 75 jaar mensen. En geloof mij nu maar, leeftijd speelt geen rol. Kijk bijvoorbeeld naar mijn ome Karel. 93 jaar. Woont met tante Greet in een verzorgingstehuis. Maar die ome Karel, die rent nog de gans goddelijke dag achter de verpleegstertjes aan. Hij weet wel niet meer waarom. Maar even goed iedere avond kijk kapot. Hè. Ik zeg altijd zo, ome Karel is net een gepensioneerde astronaut. Hij vindt het aftellen nog spannend, maar de raket blijft aan de grond.
En natuurlijk merkt ze dat ze eierweers. Ik was de vorige dag bij de apotheek. Ik zeg tegen zo'n jong meisje achter de balie, doet me een deusje condooms. Geet het naar achter, kom me terug. Zei, zal ik ze inpakken als een cadeautje. Kijk, dan weer ze aten. Zei mevrouw Harry, voor de leeftijd zus er nog goed uit, jong. Maar we gaan bij digens de puntjes op de i zetten. Nou, vanaf dat moment, mensen, heb ik een complete metamorfose ondergangen. Zo zag ik er allereerst uit. Zeg eerlijk, niet verkeerd, hè? Stuurde de vrouw me eerst naar de plastische chirurg voor mijn dubbele kin. Zegt hij, Harry, druk ze in de slips. Ik zeg, dokter, ik moet er niet aan denken. Ze zegt, dan moest het niet doen. En als ik klaar ben, zegt er aan de wilste zomer boven zijn knuipje van het hem boven doen. Ze deed er een die de navel. Daniels uit Herkenbos. Hij kreeg 100 van de 100 punten. En dat wil zeggen dat elk jurylid afzonderlijk hard op één heeft staan. En daar hebben ze niet met gelachen. Wat hebben we genoten en gelachen met dit haar. Dankjewel. En dan hoor je we toch een beetje een thema. Hè? Leeftijd speelt geen rol. Gedeputeerde Fase mag ik ook vragen om naar voren te komen. Om de oorkonde aan haar uit te reiken. Zodat ook haar, deze oorkonde, neven de jager, het beeld van Pierre, kan ophangen. De foto die staat erop en dan gaan we haar terug de zaal in sturen met de afmars, buitenmars van Nuchter Vertrok. Groot applaus voor buitenkampioen 2026, Har Daniels. Ja, we gaan richting het einde. Maar ik wil wel even ergens bij stilstaan. Hier in de achtergrond hinkt er al de ganse avond. Net zoals op 85.000 plaatsen in Limburg en verder boeten. De prachtige Vastenavondsposter, Vastenavond in Limburg, van onze Thijs, onze kunstenaar van dit jaar uit Zusteren. Maar voor de mensen in de zaal, de mensen thuis kunnen het niet zien, dus ik ga hem omhoog. Er liggen nog prachtige viltjes dit jaar van Ilona Kroegers. Gemaakt in het atelier Oeteverf in Panningen. Van de Halzig. Een prachtig kunstwerk. Neem ze mijn hoes. Ook die zijn in Panningen te krijgen. Dat doet zien, Vastenavond is er voor alles en iedereen. Lars, we gaan richting onze laatste kampioen om te knoevelen, toch? Zeker, we gaan nog even knoevelen. Vastenavond is kunst en het is zeker kunstig om weer een winnend liedje te maken. Dit jaar was het LVK, het 50ste LVK. Weliswaar geen carnavalesk jubileum, wat ze zelf zeggen. Maar wel een jubileum met een gouden randje. 50 jaar LVK in Landgraaf. Meerdere vastelavondsverenigingen tekenden voor de plaatselijke organisatie. Op het megalandterrein in Landgraaf. Oftewel dat Pinkpopterrein. Grote sterren stingen daar. Ook dit jaar. 20 finalisten. En uiteindelijk gingen Stef en Tamara met de winst er vandoor. Het liedje is geschreven door Stef, Roel Gommans en Jules Rijvers. Die tekenden samen ook de muziek. Tamara schreef ook nog meer trouwens, hè? Maar Roel Gommans en Jules Rijvers, die deden vooral de muziek met Stef.
We gaan nog 1 keer knoevelen. Geef ze een geweldig joeksig applaus. De winnaars van het LVK. Proef maar! Oh god, het is wel zo wiet. De drangenhuis ben ik kwijt. De nacht is mijn kompas, hoewel dat niet de afspraak was. Ik kan er niks aan doen, het overkomt me gewoon. Mijn principes zijn gegaan, wij hebben mij hier laten staan. Verstand uw schat, uw verder, uw stil gloren. En wie dat ik verloren ben. Dus we doen het op karakter. De ruggen wordt erbij, dan maar wat zachter. Want dan doen we alles op karakter. We gaan de luchtwinkel bij niet meer zien. We doen het op karakter. Braaf is dat schuiven we naar achter. Want dan doen we alles op karakter. Nergens is Piet van de Pien. Hij niet als altijd, maar weer toch weer gezwicht. Wat een wil is een weg, maar het willen is al weg. Ik kan er niks aan doen, ik heb me overgewoon. Was de lovendheid mee was, kom hier nooit meer weg vannacht. Verstand uw schat, uw verlies stil worden in. En wie het dat ik verloren ben. Dus wij doen het op karakter. De ruggen wordt erbij, zijn maar wat zachter. Vandaag doen we alles op karakter. We gaan de luchtwinkel bed niet meer zien. Wij doen het op karakter. Braaf is dat schuiven we naar achter. Vandaag doen we alles op karakter. Nergens is Piet van de Pien. Dus we doen het op karakter. De ruggen wordt te langzaam maar wat zachter. Vanmorgen doen we alles op karakter. We gaan de luchtwinkels bed niet meer zien. We doen het op karakter. Braaf is dat schuiven we naar achter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Nergens is Piet van de Pien. Dus we doen het op karakter. Geef ze een heel groot applaus. De winnaars van het 50ste LVK. Proef maar! Ja, Stefan Tamara. Ik ga vragen of gedeputeerde van Kaldenberg naar voren wil komen om u de oorkonde en de medaille om te hangen. Dat Geer voor de tweede keer dat LVK heeft gewonnen in het jaar 26. Dan werd er een mooie groepsfoto gemaakt. En dan gaan we die natuurlijk wegsturen met een joeksig applaus en vooral een apmars-butenmars. De laatste keer, hier zijn ze, proef maar, de winnaars van het LVK.
Kijk, de sfeer zit erin. Gouverneur, we zijn door de kampioenen heen. We hebben ze geknoeveld. Maar voordat we ze allemaal het podium vol in de volkslied gaan zingen, wilt je nog het zeggen tegen de zaal? Met prinsen, prinsessen, tegen de kampioenen en tegen Limburg. Toes. Ik wil allereerst nog een heel groot applaus voor al die winnaars. Wat hebben ze hier toch iets fantastisch op het podium laten zien. En uit het begin zei de moedermaker van de blauwe shoot hele wijze woorden over ons erfgoed. We hebben vanavond laten zien hoe dat kan, wat dat is en hoe groot dat is en hoe groot we erop mogen zien dat we dit hier in Limburg allemaal kunnen. Laten we daar heel erg tevreden over zien, maar vooral zorgen en vooral ook dat de jeugd er weer vandaag bij was. Geweldig dat we zorgen dat we de vastenavond nooit van ons erfgoed laten schrappen door wie dan ook. Dit is het mooiste wat Limburg kan overkomen. Dit is het mooiste wat wij aan heel Nederland kunnen laten zien. Zo doen we dat hier in Limburg. En natuurlijk wil ik mijn eregast vandaag ongelooflijk bedanken dat ze mijn eregast wilden zien. Beppie, het was fantastisch om hier vandaag te hebben. Dank je wel dat je er waart. Dank voor wat je allemaal doet, Bis. En heel veel plezier dit jubileumverjaar voor jou, Beppie 8.0. Volgens mij is alles lood verkocht, dus ga in de rijen staan om die laatste kaarten bij iemand nog proberen te graaien. Maakt niet uit, maar heel veel plezier. Beppie, dank je wel. En tot slot, we hebben hier natuurlijk vanavond allemaal genoten en dat was ook dankzij de geweldige muziek. Dank jullie wel dat jullie hier vanavond fantastisch gespeeld hebben. Chapeau. En natuurlijk een heel groot applaus voor deze twee kanjers die het vanavond aan elkaar gekletst hebben. Huub en Lars. En dan wordt het denk ik tijd om alle kampioenen nog een keer naar boven te krijgen. Ja, zeker alle kampioenen naar boven, want we gaan afsluiten uiteraard zoals het hoort met het Limburgs volkslied. Dus alle kampioenen nog één keer het podium op. We maken het passend. We maken er één spektakel van op het één. Kom maar naar voren, kom allemaal naar voren. Dan komen ze één voor één allemaal hier, zoek ik een plaatsje. Zeker. We kregen hem live te horen. Voor de mensen in de zaal zeg ik, het is morgen allemaal terug te kijken. Voor de mensen thuis zeg ik, vieren een hele schone vastenavond. Het iedereen de tekst bij de hand. Je kunt ook op de schermen thuis meezingen, mag ook. Hebben we alle kampioenen? Toch overheer.
Ja, er was maar één waardige manier om het Knoevelement 2026 af te sluiten met het Limburgs volkslied, met gans vastelovend vierend Limburg, hier op het Knoevelement 26. Rest mij niks anders dan namens de provincie Limburg iedereen voor en achter de schermen te bedanken. Applaus! En ook hier in de zaal, of later thuis achter de tv, was ze ook vastelovend mocht vieren. Groot of klein, samen of met het minder lui. We wensen u een hele schone vastelovend. Maak het samen, hoor je het hoog, vastelovend samen. Dankjewel!